4 uur. Klopt dat? Yep. En dan? Wat heb je dan gedaan? Ik heb dan gezien dat mijn kleine dat die volledig veranderd was. Volledig veranderd. Moet ik dat zo opschrijven? Ja. Die keek echt heel raar en die haar gedrag, dat was ook echt heel raar. Ja, vertel maar verder. Ik heb dromen gehad. Mm-hmm. En in een van die dromen heb ik gezien dat ik werd verkracht tijdens een ritueel in Antwerpen. Ja, ik woon toen geen Antwerpen. Dat heb ik gelezen. Ja, en dat ritueel was georganiseerd door Annabelle Lips. Dat is mijn moeder. Dus, je bent verkracht door een vrouw. Bingo. En hoe ging dat dan? Dus, die hebben mij dus gedrogeerd, hè? Mm-hmm. Ik zat vast in mijn eigen lijf. Vast in mijn eigen erectie. Die brengen mij dan naar een tent. In die tent erbij een vrouw. Maakt meer bielen lopen. En de rond ook allemaal vrouwen, hè? En die ook allemaal maakt. En die worden er een of andere liedje aan het zingen. En ik wou dat niet, hè? Ik wou dat niet. Maar ja, die gaven mij meer drugs en ik weer huidig. En huidig. En huidig. Ja? En door die verkrachting, hè, en Saar, die tuut, heeft die mijn dochters gekregen, hè. De dochters die dat ze altijd al wou hebben. Weet je, ze hebben tegen mij gezegd. Je kunt die niet laten leven. Die gaan alleen maar meer ellende in de wereld aanbrengen. Dat is de duivel! Dus ik heb mijn handen gewassen. Wat heb je gedaan? Ik heb mijn handen gewassen. Ja. Ik heb mijn gebed gedaan. En ik heb die gewurgd. Echt waar, dat was niet gemakkelijk, hè? Ik begin dat te wurgen en dat duurde en dat blijft maar duren en duren. En dat lukte niet, dus ik heb naar de keuken gesluit. En in de keuken pak ik een groot mes en ik stijg dat in die hals van houden. Dat was. En daarna? En daarna pak ik dat mes eruit, hè, om naar de kleur van het bloed te kijken. En dat bloed, dat was zwart. En toen wist ik dat ik Medea Satan had vermoord. De dochter van Satan, zeg. En toen? Dus dan, ik leg dat lichaam in die vanis. Mm-hmm. En gelijk een mirakel ligt er aan de schep bij mijn voordeur. En ik begin dan daar in mijn tuin begin dan een graf te graven. En tegelijkertijd zie ik mijn eigen verdeeld in twee stukken. En mijn ene kantje zegt tegen mij, Medea, jongen, wat heb jij nou gedaan? Welke zot vermoord en als een eigen kinderen, jij moet je schamen. En mijn andere kant, die zegt tegen mij, Medea, jongen, ga je niet goed gedaan. Iets goed voor de mensheid. En heb je nog dingen gehoord? Allee, toen je dat graf kroef. Ja, ik heb Druik hier de maan in twee zien splitsen en zien vallen. En dat was terwijl je dat graf kroef? Nee, zat in die dromen al lang. En sinds wanneer heb je die dromen dan? 2005. Dus in 2005 heb je de maan 3 keer gezien? Nee, in 2005 heb ik hem voor de eerste keer zien vallen. En ja, waar ging je daar naartoe? Weet ik veel, ja, dat viel. Weet je, dat kind worden, dat was een eer voor mij. En ik zal naar de bak gaan als dat moet. Ja, die kans is toch wel heel groot, hè? Dat is nu eenmaal de wet, hè? Ja. Echt, die leek op een hagedis, jongen. Op een hagedis? Ja, een hagedis of een andere reptielachtige shit. Hoor. Hoe bedoelde? Wat doe dat je die aan het wurgen was, hè? Je benen, die gingen zo uit elkaar. Kijk, een hagedis of ja, een kikker. Maar ze veranderen niet van kleur. Nee. Maar dat bloed, dat was wel echt heel zwart. Dat bewijst dat ze geen mens was. Dat was het. Edelachtbaar. Ik veronderstel dat meneer Colijn geen vragen meer heeft. Nee, mevrouw, dank u wel. Ik heb Jezus gezien. Jezus? Wat heeft u daarmee te maken? Ja, Jezus. En profeet Mohammed ook. Allemaal, in mijn droom. Jij denkt dat ik zo ben, hè, man. Jij denkt dat ik zo ben, hè. Maar ik heb ze allebei gezien. Mohammed en Jezus. Twee keer in mijn dromen. Echt waar, ik zweer het, hè, man. Mijn kop is hond. Mijn kop is hond. Ontploffen? Dat zou je wel kunnen zeggen, ja. Ik veronderstel, ik stel aan de zakjes voor dat we even zullen stoppen. We moeten toch opletten dat hij niet zot wordt. Denkt hier een vreemde kracht in deze ruimte. Wilde glas water? Ja, dan niet. Bruis of plat?
Draai eens alsjeblieft. Voedingsschema, werkschemaatje en algoritme, dat werkt in sterfdatum. Het golden vlies!
onze naam, de bron van alle rijkdom. Iedereen moet het hebben en iedereen wil het weten. En zij heeft het! Zij heeft het gekregen! Van hem! Zomaar. Toe. Zijn zuster heeft hij ook al neergestoken. Hier in Hollywood woont hij nu! De vreemdeling. Die praat zo raar. Ja, want die is van stad. Die is gelijk raar. Gelijk anders, gelijk niemand zoals ons. Een buitenlander. Wat een stinker dat doet. Zeg, wat heeft hij hier eigenlijk te zoeken? Dimedea, man. Wat doet hij hier eigenlijk? Dimedea, man. Was het niet dat hij dat jodenblies had gegeven? Ja, dan moeten we daar niets van weten. Want iedereen die niet van hier is, die vertrouwen wij niet. Allee. Alle chance dat hij gelukkig getrouwd is met Jasmin vrouw. Ja, maar voor hoe lang, hè? Want dat schijnt. Heeft Jasmin vrouw hem al aan de kant geschoven. Ja, het gaat er dus niet goed mee, hè? Overgeven, roepen en brullen dat hij alles heeft achtergelaten. Zijn vader en zijn moeder, van de kop de voeder en zijn zuster dood, zijn sokken van een zotte verliefdheid. En nu? Opzij geschoven, gelijk de zak vuil. Gelijk stuk stront. Hier in Hollywood. Gans een tijd in Hollywood. Alles opgegeven. Alles achtergelaten, ver weg van alles en iedereen, ver weg van de stad. En waarom? Die wacht dus wel van zijn eigen dochter, hè? Die is niet content om die te zien. Ik ben dus bang aan het worden, hè? Ja, het ergste moet nog komen. Maar het schijnt moet hij Hollywood verlaten. Hij en zijn dochters, op vraag van de koningin. Maar of dat waar is, dat weet ik niet. Weg met die Medea, man! Eigen volk is! Eigen volk is! En ja, zo'n vrouw, zou die dat eigenlijk wel willen? Want ja, het zijn eigenlijk ook wel haar dochters. Ja, zo'n vrouw die gaat trouwen met een ander. Met een zoon van de koningin, die poept daar naar boven. Wat kan haar het schelen? Dat de moeder zoiets kan doen. Bij haar kinders weggaan, haar eigen vent in de steek laten. En waarom eigenlijk? Ja, voor de macht die om hoger op te komen. Het is om zot van te komen dat de Medea dan maar geen onnozelheden doet. Ik heb hem al eens gekeken naar zijn dochters. Een familie! Hij is woest, de Medea man. Hij brult de tovenaar. Hij krijgt een duivel. Maar waar toveren voor het? Ik kan jou kleiden met leven en dood. Ik ben de vader van mijn kinderen. De vader, de vent, het zwakke geslacht. De weke, de slappe, hij die niets kan baren. Ik schreeuw, maar niemand luistert. Want wie ben ik? Hè? Ik ben een vreemde van de stad. En ik ben en vent en vreemdeling. Wie ben ik feitelijk? Waar heb ik hier feitelijk te zeggen? Wij leiden de cella. Wij leiden dat zelf overschatting. Wij zijn gemakzuchtig. Wij gebruiken het woord vrijheid. Hoe wij bedoelen? Onze macht. Gebruiken het woord traditie. Wij bedoelen onze macht. Wij beloven van ons volk een stem te geven. Maar wij hebben een stem erbij tot één woord. Nee! Hij leidt sinds wij hebben een vijand in het leven geroepen. Omdat dat zo handig is. Omdat dat ons zo goed uitkomt. Wie is de vijand? Hey. Wie anders is de vijand? En wie is het slachtoffer? Wij zijn het slachtoffer. Ik vraag u, waarin geloven wij op vandaag? Hoe komt het dat bankiers handelaars in angst zijn geworden? En met snelheid onze munteenheid, onze intieme wereld is een wereld waarin alles moet vervangen worden van zodra het op de markt komt. Vrijheid, waar wij zo lang voor gestreden hebben, is een
vrijheid van de markt geworden. Daarom hebben wij journalisten de buiksprekers laten worden van het volk. Ik neer het met de terreur van de letter L. De letter L van leuk, lekker, luid. Leuk, lekker, luid. Leuk, lekker, luid. Niet langer de inhoud, maar de decibels. Niet de nuance, niet de complexiteit, maar de leuke van de slogan. De media zijn de toegeworden van de media. Daarom dat de kunstenaar zijn grote verhalen kapot gemaakt. Zij beweren dat alles van waarde weerloos is. Zinloos, betekenisloos, de kunst, dat is een sofisme. Het doel van de kunst is de kunstenaar zelf. Waarom hebben wij ons onze troost laten afpakken? We hebben alleen maar leegte gecreëerd. Een prachtige, grote, fonkelende, betekenisloze leegte. We hebben ons volk in de steek gelaten. Vandaag sta ik hier. Voor u. Laat mij vandaag de waarheid spreken. De waarheid. En niks dan de waarheid. Nee, man. Iemand moet de wereld laten zien dat niks te begeerd is. Dat niks voor niks verloren gaat. Dat alles zin heeft. Zelfs al lijkt het zinloos. Laat mijn zoon die iemand zijn. Laat jou zo van los. Laat daar gaan. Laat daar een eigen huis lopen. Alleen maar met de bedoeling om straks een nieuw groter huis te bouwen. Een huis met stevige fundament. Een huis van de liefde voor iedereen. Ja! Ik wil doorgaan, ik wil niks niet meer. Want zij, die alles voor mij was, blijkt een waardeloze vrouw. Weet je, van alle schepsels op deze planeet die kunnen denken, zijn wij venten de ongelukkigste. Eerst moeten wij een bruidschap neertellen voor een vrouw en dan moeten we ons hele lijf aan haar geven. Maar is die madame goed of is die madame slecht? Dat weten wij niet. En schrijven, dat is ons einde. En dat doen wij niet. Dat was. Uw vrouw verdient een straf. Ja. Een pakslag. Op het plantjes. Dat je nog triestig bent, dat is gans normaal. Oh, alleen dat vrouwmens, dat kruipt gewoon op een ander. Ja. En waarom? Omdat ze erop wil. Ja. Ja, daarom trouwt ze met de zoon van Creona. Creona. Dat arrogant geval, dat hier staat met alle grote verhalen. Dat arrogant geval, dat een ander taal spreekt. Omdat het chiquer is. Ja. Omdat het exclusiever is. Ja. Omdat ze zich kan onderscheiden. Ja. You seem so angry. Kijk echt zo boos. Medea, man. I demand you to leave this country at once. Dat je het land direct verlaat. Take your children with you and make sure I'll never see your face again. Neem je kinderen mee, ik kom nooit meer terug. Maar deze is een ramp. Deze is einde. Dan kan ik u vragen misschien, waarom eigenlijk? He asks why. I'm scared of you. Scared that you do something that can't be undone. Het is bang. Bang dat je iets gaat doen dat niemand nog kan veranderen. I have good reason for this fear. Yeah. You're handsome. And you're a wizard. And it hurts me that your wife is leaving you. You threaten us. You threaten to do something to the bride, the groom, and me. It's better for me that you hate me now than to show weakness. Dat ik regret later on. Maar Creona, het is niet de eerste keer dat mijn naam en mijn afkomst met zo schaalt. Ik ben gewend om zo te worden behandeld. Zij die veel talenten hebben, die tonen die beter niet. Want het volk zal alleen maar jaloers zijn. Zij die iets nieuws zeggen, geloof me niet. Omdat men het niet begrijpt. Omdat men het niet kan begrijpen. En daarom zeggen ze liever dat ik de zot zit.
Daarom zeggen ze liever dat ik een tovenaar ben. En als ze zeggen dat ik zot ben, dan vinden ze mij gevaarlijk. Gevaarlijk voor de macht. Dat is mijn noodlot. Als ik zeg wat ik weet en wat ik kan, ben ik afgunst bij de een. En de ander vindt mij gevaarlijk. Toch ben ik in mijn denken en mijn doen beperkt. Creo. Ik pleeg geen aanslag op u. Waarom zou ik ook? Ik kan u niks verwijten. Het enige wat ik u kan verwijten is dat je u zoon voorstelde aan een madame die hem wel beviel. Voor de rest, vier die bruiloft. Maar laat mij in de stad wonen. Dat is waar. Wat je zegt klinkt goed, maar het verontrust ons. Ze weet niet wat je wil. Ze vertrouwt u niet. Een man die woest is, is ongevaarlijk. Maar zij is altijd voorzichtig met een man die sluw is en zwijgt. I want you to leave. Now. No more discussion. I have decided. You are my enemy. You are our enemy. A public enemy. Nou, als ik nu neerkniel, als ik nu uw voeten kus, als ik één voor één uw tenen lik, als ik u lik. Even if you lick my pussy, we still are never believe you. Ah, moet ik hier dan weg? Weg uit de City of Angels. Tel mijn argumenten dan niet. My heart feels more for my family than for you. Haar familie is daar meer waard. Ja, Anno, dat kan ik verstaan, zeg. Ik hou van dit land. This is not your country. This is not your city. This is our city. The city of angels, the city that never sleeps. Go home! Ik heb toch helemaal geen thuis meer. Hier zeg ik een vreemde, maar in de stad zeg ik ook een vreemde. Allee, we gaan een beetje beginnen zagen. En wij moeten daar dan compassie mee hebben. Dat is hier wel ons land, hè, Medea. Ons land. Bespaar ons al uw ellende. Mijn ellende wordt alleen maar groter. Suna, start using violence. He is not a woman. He is a man. How dare he? Ik smeek u. Ja, hij gaat beginnen smeken. Maar het is de geval. Ik smeek u. Geef mij één dag. Iedere dag om geld te zoeken. Iedere dag om te beslissen waar ik naartoe ga. Iedere dag om te beslissen waar ik mijn kinderen naartoe breng. Doe het toch voor de kinderen. U bent zelf een moeder. Hun moeder laat u niet in de steek. Zij zijn de dupe van je gans deze situatie. Niet toegeven, Creona. Want als je toegeeft, loopt het altijd fout af. Ja, ik zou ook niet toegeven, nee. Toegeven, dat is voor losers. I'm not a tyrant. But I understand the dunne van de dikke en de dikke van de dunne. You get one day. One day. En als je dan nog niet wegzet, dan maken wij u kapot. Dan snijden we in stukjes. Dan ruk wij uw leven uit de lijf en weten dan op met appeltjes. Ja, leven. Met appeltjes. Heel lekker, maar goed met aan je. Honey, ik moet op de scheet laten van u. Dit is een ramp. Dit is het einde. Ze hebben me allemaal in de hoek gedreven. Gelijk een kat in het nauw. Maar een kat in het nauw, dat is gevaarlijk. Er komen harde tijden aan. Voor Creole, voor mijn ex en voor de Klausie, man. De goddamn motherfucker! Of dachten ze dat ik mijn eigen zomaar ging laten beledigen zonder dat ik daar een voordeel bij heb, meneer? Creole. De hooghartige trut! Ik spuw in haar gezicht. Zij is niet waard dat ik met haar spreek. Maar toch is de loop genoeg om haar één dag te geven. Eén dag. En dat is genoeg. Om iedereen van kant te maken die ik hier houd. Zij, haar zoon en mijn ex. Ik heb één dag. Ik heb tijd om te denken. Hoe? Steek ik hun huis in de fik? Of sluip ik in het midden van de nacht hun kamer binnen? Terwijl zij hem bereidt en hun sappen zich vermengen, priem ik dan een mes in haar longen, zodat zij verstikt in haar eigen bloed en hak ik Klausie van de stijve lul eraf, ja! Nee. Als ze mij dan pakken, dan maken ze mij af. Gebruik ik vergif. Dat is het zeker, Stijn. Ik weet er alles van, want ik ben een tovenaar. Maar wat is dat ooit zo? Wie geeft mij nog asiel? Wie geeft mij nog een lap grond of een huis om op te leven? Niemand. Ik heb hier een dag, ik moet denken, ik moet wachten. Maar één ding is zeker. Niemand van hen zal mij ooit nog kunnen beledigen.
Ik ga tot een bittere eind. Ik zal geen enkele fout mogen maken, Marikanda, want ik ben de Medea-man. Niemand in Hollywood zal mij ook nog kunnen beledigen. En niets ontzint als ik mijn misdaad plan. Wie denkt ze wel dat ik ben? Ik ben niet zwak, ik ben niet weak. Ik ben een vent! Ik ben een vent! Ik was out on the dog. Is dat zo'n trut, hè, man? Hoe durf jij hier te komen? Ik haat u! Iedereen haat u. Ga je denken dat je heel wat zei, hè? Omdat je met je biertjes hebt gaan openliggen voor meneer de prins daar. Ga je denken dat je een heldin bent? Maar grijp mijn verhaal. En daar is niks heldhaft niks aan. Hoe durf jij nog effectief in mijn ogen te komen kijken? Maar weet je, het is goed dat je hier bent. Dan kan ik dat allemaal eens een keer zeggen. Weet je nog, toen dat jij in de tijd in de stad waart voor dat gulden vlees te komen stelen. Dat iedereen in de goddamn Silicon Valley wilt hebben. Omdat het de toekomst is. En niks minder dan de toekomst. Weet je nog, wie toen uw leven heeft gered? Ik. En
weet er nog wie toen de draak versloeg, die het gulden vlies in zijn geschupte poten hield. Ik. Ik liet voor u de zon van het geluk opgaan. Ik ben u toen gevolgd naar Hollywood. Mijn hart heeft mij geleid, niet mijn verstand. Ik heb zelfs mijn voeltoekrachten gebruikt, zodat uw tante werd vermoord, zodat ons madameke hier niks te vrezen zou hebben. En nu, nu ik deze verraad, ik kreeg een grotere bitch, mijn gaar. We hebben twee fucking kinderen samen, snap je dat? We hebben twee kinderen. Als we geen kinderen zouden hebben, zou ik het nog verstaan, maar... Deze nacht zag ik de maan. Ze brak in twee stukken en ze viel. Maar wat heeft de maan er nu mee te maken? De maan heeft hier alles mee te maken! Zit je mijn hand? Met die hand heb ik u gestreeld. Zit je mijn tong, hè? Zit je mijn tong, hè? Met die tong heb ik u gebeft. Zit je mijn lul, hè? Zit je mijn lul, hè? Zit je mijn lul? Met die lul heb ik u gepakt! Wij waren hier. Wij waren samen. En nu dit verraad. Laat mij en onze kinderen maar in de steek. En waarom? En waarom ook? Omdat je voor de kortste weg naar de macht met je biertjes hebt gaan openliggen. Ja, hallo. Grote liefde verwekt grote haat. Die twee, dat is niet normaal. Hoe dat helemaal jij overdrijft? De liefde heeft mij gedaan, niet jij. Nee. Dat wordt net als de liefde heeft zot verliefd gemaakt. Nee. Jij hebt mij vergiftigd. Jij hebt iets in mijn drank gedaan. Wat heb ik niet gedaan, vader de Goede Zee? Heb je geplukt om mij te redden? Maar jij bent er uiteindelijk toch niet slecht van geworden. Allee. Nu woon jij in Hollywood. Hier heerst het recht. Hier negeren er wetten en geen willekeur. En iedereen in Hollywood vindt u amazing. Een verstandige vent. Hier ben jij een beroemdheid geworden. Als je nog altijd in een eigen stad had gezeten, hè? Dat boerenhoofd van Kusmoeket was nog altijd Mr. Nobody geweest. Maar nu? Nu kunt je de grote heldheid hangen. Want iedereen kijkt op naar u. Ze verlangen naar u. Hier ben jij een ster. Je bent er alleen maar een ster geworden omdat ik nu u naar u heb gebracht. Hey. En over mijn huwelijk met de zoon van het nieuwe Hollywood, ik heb het gedaan omdat het slim is. Niet omdat ik een nat zal worden. Want ik word even nat van hem, dat wil u. Ik heb het gedaan voor onze kinderen en voor u. Kijk, luister even. Wij kwamen naar Hollywood met een hele hoop problemen. Het leven is hier duur en de rollen zijn hier schaars. En plotseling krijg je de kans om te trouwen met de zoon van de Queen van Hollywood. Dat is de oplossing van al onze problemen, hè? Ja, ik snap dat je jaloers bent. Ik snap dat jij rare gedachten hebt en dat die gedachten spijt. Je hebt je kinderen staan, dat is meer dan genoeg. Maar nu wil ik alleen nog maar een leven in luxe en geen armoede. Want arme mensen, die hebben hier geen vrienden. Doe het voor ons. En voor onze kinderen. Nu kunnen onze kinderen opgevoed worden als koninginnen. Dat is mijn drijfsregel. En onze kinderen krijgen met hem. Dan zal er geen onderscheid zijn tussen onze kinderen en onze pluskinderen. Onze pluskinderen. Kijk, dat is een goed plan. En ik weet dat jij het ook een goed plan bent. Maar je bent gewoon jaloers. Ik kan niet verdragen dat ik vrij met een andere vent. Laat ze los, Lipa. Dus laat ze los. Ik kwam met kinderen maar zelf, hadden we geen mannen meer nodig. Ja, hallo, was dat hier maar goed afvloed. Ja, Son is een knappe vrouw, maar ze wil niet inzien dat ze meteen een man onrecht aan moet om te verlaten. Ga! Ga plaatsen met een heilige! Maar je handelt gelijk een hoer. Bespaar maar, gaan ze aan het cinema. Als alles wat jij zei waar is, heb ik maar één vraag. Waarom heb jij mij nooit iets verteld? Waarom heb jij altijd alles achter mijn rug zitten doen? Omdat jij voor iedereen een vatbaar bent, ja? Je kunt alleen maar kwaad zijn. Je brandweer, dat is je specialiteit. Maar luisteren en denken, dat kun je. De waarheid is dat ik Archel ben. De waarheid is dat ik een vieze vreemde ben. Jij schaamt u. Voor mij. Het is veel gemakkelijker om geld te worden van het zoontje van de Queen dan van mijn vieze vrienden. Maar ik trouw niet met hem omdat hij mijn geld maakt, geloof me. We kunnen hier heel veel mannen mijn geld maken, nee. Ik trouw met hem omdat hij mij tenminste een toekomst kan geven. Ik doe dit voor ons. Dat brengt ons geluk. Ik hoef geen geluk dat ongeluk brengt. Ik hoef geen rijkdom die mij kapot maakt. Oh shit.
Geluk brengt altijd geluk en rijkdom als nuttig. Wanneer gaat er maar één keer in zien? Ga beledigd maar. Oh, voor u is alles in orde, hè? Maar voor mij, waar moet ik dan naartoe? Dat is uw beslissing niet te nemen. Oh, is het mijn beslissing om deze huwelijk te stoppen? Is het mijn beslissing om ook een andere vent te trouwen? Ja, fuck you, zegt hij nu niet van Hollywood! Ik zeg fuck tegen Jan en alle man! Ik zeg fuck! Fuck the band handlers on the street, grubbing for money, laughing behind my back. Fuck the squeegee men, who are dirtying the clean windshield of my car. Get a fucking job. Fuck the Chelsea boys, with their waxed hair and their pumped-up biceps, going on each other in my park, jiggling their dick on my Channel 35. Fuck the Pakistans and the Sikhs, who are with 40 on one motorcycle with curry streaming out of their pores, ruining my fucking day. They are terrorists in training. Well, slow the fuck down. Fuck the Korean grocers with their overpriced fruit pyramids, with their tulips packed in plastic. 10 years in my country, still not speaking English. Fuck off. Fuck the Russian monster dog, who is sitting in the bar with a cup of tea and with a short kill between his teeth. And he's just dealing and shitting and wheeling. Well, go the fuck back where you fucking came from! Fuck the Wall Street self-made masters of the universe, who are figuring out new ways how to rob innocent people like me. Send these people to fucking jail! Fuck the black-headed Hasidim, who is selling South African apartheid diamonds down the street. Fuck the uptown neighbors, who never pass the ball to me when we're playing basket. And when we lose, whose fault is it? The white guy. Well, slavery ended 135 fucking years ago. Fuck the priests, who can't keep his hands out of the pants of a 4-year-old innocent child. Fuck the police, who beat up innocent people down the street, who hide themselves behind the big blue wall. They betray our trust! Fuck Al-Qaeda and Osama bin Laden and all those other camel fuckers. I hope they go with 2 planes and 72 huggers straight to hell. Fuck this city. I hope that the fire will burn it to the ground. I hope that the earthquakes will take it over. And fuck you. Because you had it all. And you threw it away. Fuck. My part of London, it seems so haunted. Today we bow to that every
wens je veel geluk, Gideon, man. Allee, merci. En wie zit de gang nou weer? Ik kom van Las Vegas, van het Oracle. Het Oracle in Vegas? En wat ging jij daar zoeken? Ja, ik wil weten of ik ooit kinderen kan krijgen. Je hebt nog geen kinderen, of wat? Nee. Ik raak dus naar niet voller. Het lijkt een vloek van de goden. Ik neuk mij kapot. Ik neuk mij verloren. Ik neuk elke dag en overal. Maar mijn buik die blijft hol. En heb je geen vent dat kan fixen, of zijn jullie getrouwd? Ja, ik ben getrouwd. Weet wat dat is om getrouwd te zijn. En wat zeiden die goden in Vegas? Ja, wat geen mens begrijpt. Zoals gewoonlijk. Mag ik weten wat? Ja. Allee, meneer, misschien begrijpt jij het. Nou, zeg maar. Open het deksel van de doos. Niet voor. Voor, wat moet je eerst doen? Waar moet je eerst naartoe? Voor je in het huis van je vader bent. Thuis. Wat doet je dan hier? Ah ja, ik ben onderweg naar New York. Naar Hillary. Hillary? Ja. Amai. Ja, ik wil haar de uitspraak van de goden voorleggen. Well, Hillary is wel zot slim. Je gaat dat soms op begrijpen. Het is dan ook een vriendin. Ja. Een heel goede vriendin. Wat is er met je idee, man? Je ziet er gelijk zo triest uit. Mijn vrouw is een bitch. Waarom zegt hij dat nu weer? Ze schat me uit zonder enige reden. Wat doet ze dan? Ze heeft een ander! Die ligt mijn biertjes wide open! Als het zo zit, zou ik haar gewoon laten gaan. Ja, zij wil koningin worden, dus. Trouwt ze met de prins. Welke prins? De zoon van de queen, de queen van Hollywood. Oh my god, wat een misery. Ja, ik kom dit nooit erboven. En ik word wel uitgezet, hè. Oh, wie heeft dat beslist? De queen herself! Niks gaat er gebeuren. Maar niks, het, die durft niet, dat is zo'n ongelofelijke tijd, maar... Ga ik het maar helpen? Ik kan mij komen wonen, alsjeblieft, ik smeek u. Ah, als jij mij opvangt, dan zullen de goden uw kinderen geven. De goden zullen van u een moeder maken. Ik zal van u een moeder maken. Met mijn voedelkracht. Er zijn meer dan één reden waarom ik in zou gaan op uw verzoek. Eerst en vooral de goden. Maar dan ook het feit dat je mij kindjes wil geven. Allee, dat doe ik kindjes. Dat is het enige doel in mijn leven, mijn kindjes. Ook weten. Kindjes. Dus ja, Leon, als jij naar mijn land komt, dan kan ik niet anders doen dan u binnenlaten. Ik kan niet anders doen dan u asiel geven. En ik zweer het, ik ga u aan niemand uitleveren. Aan niemand. Dat is mijn plicht. Kun je mij dat garanderen dat je mij uitlevert? Ja. Gelooft jij mij niet toch? Vertrouwt jij mij niet toch? Ik vertrouw je wel, maar ik heb veel vijanden. De familie van de queen en de familie van mijn tante. En allemaal machtige sterren en ik ben een vent. Helemaal alleen, ik ben zwak. Je moet zweren dat je mij nooit zult uitleveren. Onder eed. Zonder eed ben ik niks. Zweer het! Oké, ik zweer het. De zon, de aarde en alle goden. Goed. En als je niet aan je eed houdt, dan zult de branden in de hel. Ik ben zo snel dat ik naar mijn land kom. Ik heb een plan! Beetje muziek alsjeblieft, beetje muziek, kom op! Goden van het recht! De overwinning op mijn vijanden is eindelijk in zicht. Deze dame kwam ik tegen toen mijn schip bijna zonk. Zij is de haven waarin ik mijn plannen teken. Mijn plannen. Ik zal ze vertellen. Misschien dat ze pijn doen, maar dat is dan maar zo. Plan hier! Ik stuur een bode naar mijn ex. En ik vraag haar voor een onderhoudend gesprek. Als zij dan opdaagt, zal ik zeggen dat ik haar huwelijk goedkeur en dat ik het allemaal begrijp. En dat ze lekker moet trouwen met een klausie. En dan zal ik haar vragen of dat onze kinderen hier kunnen blijven, hier in Hollywood. Niet dat ik mijn kinderen aan de vijand ga geven, dat is dat! Ik heb hun nodig om de prins te vermoorden. Dat is mijn zet. Ik stuur hem 4 geschenken. Een saffraan smoking en een gouden kroon. Wanneer hij zich hiermee zal kleden, zal hij een gruwelijke dood sterven. En hij niet alleen, nee! Iedereen die hem probeert te helpen, ook. Dat is mijn zet.
Tot zover, plan hier. Plan 2. Is vreselijk. Mijn kinderen. Mijn leven, lieve kinderen. Ik kan ze vermoorden. Er is niemand hier die er nog zal zijn voor hun. Ik moet ze vermoorden. En daarna vertrek ik. Weg uit Hollywood. Opgejaagd door de verschrikking van de moord op mijn eigen kinderen. Ik heb inderdaad een grote fout gemaakt toen ik mijn stad heb verlaten en die toets zijn gevolgd naar hier. Maar één ding is zeker. Ik laat mijn eigen niet zomaar beledigen. En die toets, die ziet mijn kinderen nooit meer terug. En die nieuwe vriend, hè, die gaat er geen nieuwe kinderen kunnen geven, want hij sterft door mij. Zo wil ik leven. Als vriend voor mijn vrienden en als vijand voor mijn vijanden. Wij weten wat uw plannen zijn, maar voer ze niet uit, ze gaan u schaden. En ze heffen alle rechten van de mensen op, en doe het niet. En wie zit ik jij nou weer? Hoe loezelt u nog? Jij hebt niet meegemaakt, wat heb ik meegemaakt? Deze nacht zag ik de maan. Met ze breken in 2 stukken. En ze viel. Gaat jij serieus uw eigen dochters vermoorden? Zo tref ik haar. Recht in haar hart. Ja, maar zo wordt u ook voor altijd uw eigen vijand, hè, ja. Dat hoort erbij. Ik kwam de kamer binnen, ik was direct verkocht. Haar aanwezigheid, haar geur, haar ranke lijf. Laat mij vandaag degene zijn die de waarheid spreekt. Ik wou haar en zij wou mij. Laat mij degene zijn die de waarheid spreekt. Nooit meer verdwalen. Nooit meer onderweg naar een plek die er waarschijnlijk niet eens is. Nooit meer ontbering, pijn, nachten waar geen eind aan komt. Nooit meer alleen zijn. Nooit meer zonder jou. Nooit meer verlaten onder een sterrenhemel die we niet herkennen. Nooit meer op de vlucht. Nooit meer onze weg verliezen. Nooit meer bang. Nooit meer onszelf verliezen. Nooit meer op de drift. In deze vreemde tijden waarin we niet langer weten wat we weten. En waaruit wat we weten niet eens lijkt te volstaan. Nooit meer nachten waarin ik naast mezelf lig te woelen alsof ik uit mijn eigen lichaam ben gevallen. Uit mezelf ben gevallen. Uit de wereld ben gevallen. Nooit meer lelijkheid. Nooit meer de terreur van verdriet, middelmaat, de gemakzucht. Nooit meer minder dan het allerbeste. Nooit meer minder dan onze stoutste dromen. Laat ons geloven in de toekomst. Nooit meer alleen maar een man en een vrouw die samen alleen zijn. Een toekomst van ons en wie we lief hebben. Een toekomst die van het leven houdt. Zodat wij eindelijk van onszelf kunnen houden. Onvoorwaardelijk.
sorry. Je moet mij vergeven. Ik ben zo stom geweest, ik ben zo kwaad geweest, maar als ik er nou op terugkijk, dan denk ik, hoe heb ik mijn eigen zo kunnen verzetten tegen haar beslissing? Trouw met Klausie! Hij schittert. A star is born. Uw plan is zo slim. Door met hem te trouwen, zullen onze kinderen het straks beter hebben. Wij zullen het straks beter hebben. Ik had u moeten kunnen loslaten. In liefde. Weet je, ik wil u zelfs van dienst zijn. Ik wil degene zijn die u begeleidt naar zijn bed. Oh, wij venten, wij zijn toch zo dienstbaar. Gedraag u niet gelijk een klein kind. Dat heb ik al gedaan. Ik zal ook tegen de kinderen zeggen dat ik terug bij mijn volle verstand ben. Deze nacht zag ik de maan. En ze brak in twee stukken en ze viel. En oh, ik heb gebeden. Ik heb gebeden. En wat overkomt mij hier nou, zeg? Moet ik je beginnen blijten, zeg? Ik blijf omdat mijn kinderen terug bij mijn moeder zijn. Ik blijf omdat ik weet dat alles goed komt. Merci. Ja, ik versta dat je me haat. Elke man haat zijn vrouw. Het is ook naar een ander. Maar dit is het beste voor ons. Het is het beste voor onze toekomst. En jij daarin zit. Jij bent de verstandige vent. Kindjes. Ik ben jullie moeder. Ik doe dit om jullie toekomst in veiligheid te stellen. Jullie worden de grootste sterren van Hollywood, the talk of the town. Omdat jullie de kinderen worden van de queen! Ik ben zo begaan met ons kinderen. Oh, wees gerust, ik krijg alles. Hey, bitte, ik weet dat ik de vijand ben en dat ik hier het best zo snel mogelijk weg moet. Maar onze kinderen, is het niet beter dat onze kinderen hier blijven, hier in Hollywood? Ik probeer. Bitte, vraag aan uw nieuwe vent. Of dat hij het vraagt aan de queen. Ik probeer. Bitte, om hem goed gezien te stemmen, zal ik hem geschenken sturen. Een saffranen smoking en een gouden kroon. Nee, hou je goud. Je zou het nodig hebben. Voor mensen weegt het goud altijd zwaarder door dan argumenten, maar ik geef Klausie niet alleen mijn goud. Ik geef Klausie ook mijn leven. Voor een veilige toekomst. Voor mijn kinderen. Het is heel belangrijk dat Klausie de geschenken zelf aanneemt. Met zijn eigen handen. En niet anders. Er is geen hoop meer! Kijk je zo? Ik
dacht dat dit genieuwd was. Maar... sorry. Nee. Je moet geen sorry zeggen. Je zegt gewoon wat er te zeggen valt. Waarom huilt je dan? Ik huil omdat ik even moet huilen. Ik ken de goden. We werken hier aan een waanzinnig plan. En ik moet even huilen. Ik moet even bidden. Hey man, dat komt wel goed, hè? Ooit komen die kinderen terughalen. Ik weet niet of dat eens kan. Ik ben zo slap. Ik ben zo zwak. Ik ben zo week. Mag je niet de eerste man die zijn kinderen niet meer mag zien, hè? Hou maar. Tranen worden bij het leven. Nee. Ik moet mij beheersen. Ga maar terug naar binnen gaan. En zorg maar voor mijn kinderen. Gelijk dat je dat altijd al doet. Ik zeg tegen mijn kinderen dat ze een nieuwe thuis zullen krijgen. Ver weg van hun trieste vader. Ik vlucht. En ik vlucht. En ik vlucht. Ik zal mijn kinderen nooit een bruidegom kunnen geven. Ik zal ze nooit een huwelijk kunnen geven, want ons geluk stopt nu. Ik heb het opgevoed voor niks. Ik heb afgezien voor niks. Waarom kijken jullie zo naar mij? Waarom? Waarom lachen jullie ogen, jullie laatste lach? Fuck hem, man. Dat is nog maar twijfel. Ik kan toch niet zomaar mijn eigen kinderen vermoorden? Welke soort doet dat dan? Als ik het doe, dan tref ik haar. Maar ik tref mijn eigen veel harder. Moet ik deze weg doen? Ja! Ik moet deze doen! Ik heb mijn eigen! Door je ze mij belachelijk laten maken! Door die trut! Zij is mijn vijand! En ik kan mijn eigen niet belachelijk laten maken! Ik kan mijn eigen niet laten beledigen! Ik maak mijn hand sterk! En ik voer die moord uit! Mia. Ik kan mijn kinderen meepakken. Ik kan ze meepakken naar waar ik ga wonen. Waar dat ook is, of ik kan ze hier laten. Zelfs al wonen ze ver weg van mij, dan zijn ze nog altijd een troost. Ze zijn nog altijd in mijn hart. Maar ik kan toch niet zomaar slaven van ze laten maken. Als ik ze niet dood, dan vallen ze in de handen van mijn vijanden. Ik moet ze doden. Ik moet dat doen. Ja, ik moet dat doen. Ik moet ze doden met mijn hand. Want ik deed ze leven. Ik wil zo graag afscheid nemen. Ik wil ze nog zo graag kussen. Hun hoofd. Hun wangen. Hun mond. Ze zijn nog zo jong. Deze kan ik toch niet maken. Ik word ziek van mijn eigen als ik zie wat ik hier aan het doen ben. Maar het is te laat. Ik zie hoe dat Klaus zie de saffranen smoken aan doet. Ik zie hoe dat hem sterft. Ik kan niet meer terug. Ik word hier ziek van. Het is niet mijn schuld. Het is allemaal de schuld van de vrouw! De vrouw! Het brengt rampen! Grote rampen! Het is horror. Ik probeer het te snappen. Te snappen wat er niet te begrijpen valt. Soms kun je alleen begrijpen wat je niet kunt begrijpen. Medea is toch een man? Ja, een man. Mannen hebben toch ook verstand? Nee, dat is raar. Niet elke man heeft verstand. Wat zijn er nu toch wel een paar? Maar een paar. Mijn huid. Mama of papa is geweest. Mijn huid. Kinderen heeft gehad. Dat is pas een gelukkig mens. Want iemand die geen kinderen heeft, die weet niet of dat zo'n geluk brengt.
en kinderen die moesten opvoeden. Die moesten eten geven en wachten. En hopen dat uw kind geen slechterik wordt, maar een goede burger. En meer kan men niet doen dan wachten. En wachten. En wachten. Wie denkt dat hij alles begrijpt?
dom. Die mensen wachten een grote straf. Want ook hier in Hollywood bestaat geluk niet. Wie rijk is, heeft meer succes. Dat wel. Maar geluk? Nee, dat niet. Vandaag, jouw vrouw, betaalt u uw schuld. De goden treffen u zwaar. Ja, en de zoon van de Queen Glossy, die beklagen wij. Hij sterft omdat hij met haar trouwde. Maar mijn slot staat vast. Ik vermoord mijn kinderen. Ik stel het niet uit. Ik doe het na. Ik maak mijn hand sterk en ik voer de moord uit. Ik moet het doen. Ik, de vader, ik deed ze leven, dus ik moet ze doden. Ik dood ze niet omdat ik ze haat. Ik dood ze omdat ik van ze hou. Voor altijd. Dat meet je niet, hè? Ja. Kan niemand die tegenhouden? Kan niemand zeggen dat hij geen wraak neemt? Ik snap er niets van. Jaren is in de papa van zijn dochter. Dat ging nog iets dat hij klaar vindt. Zocht hij zijn boterham klaar maakt om naar school te gaan en s'avonds van de school. Nooit een keer tijd van zijn eigen. En nu, na al die moeite, gaat hij zijn dochters vermoorden. Dat is toch de zoek voor hem. Allee, wou die eigen kinderen? Waarom is die naar Hollywood te komen? Was die niet beter? Gewoon! Thuisgebleven! Allee, wraak en woede, dat overvalt hem, hè. Haat in plaats van liefde. En bloed? Ja, dat schreeuwt om bloed, hè. Wat was dat? Dat zijn die kinderen, hè. Ik kan dat dus niet tegen, hè. Wat? Ja, als het over kinderen gaat, dan kan ik dat niet tegen, hè. Je meent helemaal niet echt zot worden. Die is de kinderen al vermoorden. Een vader die zijn kinderen vermoord met eigen handen! Oh, bestaat er een grotere waarde dan die van vandaag? Ja, dat huwelijk, dat is een ellende voor een vrouw. Voor man of wat? Maar je moet wel niet beginnen over man en vrouw, hè? Ah, waarom niet? Ah ja, de zinnen zijn op, de tekst is gedaan. Ja. Je meent dat niet. Ik ben nog maar net bang. Ah ja, Robin, dat is de tekst. Ja, maar ik had eigenlijk wel wat meer tekst. Ah ja, Robin! Ja, ik weet niet, ja, zo nog een monoloog of zo, ja. Ja, zeg dan eens nog het vrije, ja. Want dat is van mijn rol! Ja, dat is juist, ja. Wat dan, Maria? Ja, oké. Wat doen jullie hier nog? Maar waar is meneer, man? Is hij? Is hij weg? Het is enorm wat hij heeft gedaan, hè. Ik moet in de grond zakken van schat. Ik denk dat het serieus dat hij alle gesnufte queen van Hollywood en haar zoon kan vermoorden. Mijn kindjes, waar zijn mijn kindjes? Mijn man beseft nog niet dat de familie van de queen hem gaat vermoorden, mijn kindjes. Straks worden zij vermoord, waar zijn ze? Jij beseft nog niet wat er is gebeurd. Nee, ja, ze zou wel anders praten. Ik kan er niet tegen! Wat zijn mij vermoorden? Uw kinderen. Oh, mijn kinderen. Ja, ze zijn dood. Ja, met een mes. Het was vol van. Ah, ik kan daar ook niet tegen! Oei, kindjes. Dood? Ja. Mijn beer. Je maakt het kapot! Ah, daar zit hij. Kom, ik ga naar de lijken van je door kindjes kijken. Ik haat hem. Alle goden en alle mensen haten hem. Jij vermoordt mijn kindjes. Mijn dochter dat ik heb gedaan. Je hoort ook mee. Hoe durf je? Kon ik niet zo blind zijn om je naar hier te brengen? Naar deze beschaafde wereld, naar Hollywood. Maar nu zie ik er echt uit. Een verrader. Verraad. Net zoals in mijn eigen tijd, uw eigen familie heeft verraden, verraad je ook mee. Jij vermoordt onze fucking kids. Waarom? Fucking jaloezie. Een enkele man zou zoiets doen.
beest. Wel, buitenlands beest. Duizenden beledigingen raken u niet zo dik is uw vel. Val dood. Grappel. Ik kan enkel maar huilen. Van mijn tweede huwelijk niet ik ging dat. En mijn kindje dat ik zo graag zag. Dood. Ik ben alles kwijt. Ik zou mijn eigen kunnen verdedigen. Maar moet de goden weten dat jij mij hebt verraden. Ik laat mijn eigen niet zomaar beledigen of wat echt. Ik zit nou wel een vent, maar ik laat mijn eigen niet zomaar beledigen. En de queen, die moet boeten. Maar zomaar het land uitzetten, wie denkt wel dat ze is? Zeg gerust dat ik een vreemde ben. Zeg gerust dat ik een vieze buitenlander ben. Zeg gerust dat ik uw hart heb kapot gemaakt. Maar je hebt het allemaal zelf gewild. Het is allemaal uw eigen schuld. Je hebt ze vermoord. Ik ben niet weggegaan. Starel. Ik zag geen reden misschien. Maar wel, dat denk ik niet. Nu voelt je de pijn. Nu voelt je de pijn dicht bij u. Maar weet, ik kots van alles wat je zegt. En ik kots van u. Laat me mijn kindjes begraven. Nee. Ik begraaf ze zelf. Mijn schop. En daarna organiseer ik een dik feest. Een dikke party. En dan ga ik naar Eichers. Maar die ontvangt mij. Want ik heb haar geholpen. En ga. Ga steeds flikken, idioot. De goden zullen u straffen. Welke god gaat naar u luisteren? Ga naar uw triest verraad. Welke god verdraagt uw moorden? Weet je wat? Stop met zagen en ga naar een koninklijke vent begraven. Doe dat. En wat zal ik doen? Ja, doe het. Kindjes, ik zie jullie graag. Gij ziet ze helemaal niet graag. De enige die ze graag zag, dat was Kikken. Je hebt ze vermoord. Jij bent de enige die ze in de steek hebt gelaten. Ja, ik heb ze vermoord. En daarmee heb ik u vermoord. En daarmee heb ik ons vermoord. Kindjes, ik zie je graag. Hij ziet ze helemaal niet graag. Nu wilt je ze kussen, hè? Maar waar wordt hij gaan toen ze nog leefden? Dan moet ze nog één keer stelen. Nee. Ze zet ze onder smeren. Kom enkel maar huilen. En nu weer vloeken. Jij vermoordt onze kinderen. Ik mag ze niet eens meer kussen, ik mag ze niet eens meer strelen, ik mag ze niet eens meer raven. Waren mijn dochters er maar nooit geweest? Waren wij er maar nooit geweest? Dit allemaal niet kunnen gebeuren. Ja, het leven. Wat dat wij wensen, dat krijgen wij nooit. En wat dat wij niet wensen, dat gaat altijd door. Thank you.